Nee, ik rij Audi. Kun je dat nog wel in de Tesla rijden van Musk? Nou ja, ik ben blij. Ik vind ook geen mooie auto's. Het zijn het batterijtechnisch hele goede auto's. Maar ja, ik hoef niet in een tuinstoel 400 kilometer te rijden. Dus ik rij een fatsoenlijke auto. Wij missen vakmensen. Hè? En de energietransitie, en daar horen laadpalen bij, is niet mogelijk zonder goede vakmensen. En dat is iets wat mij echt zorgen Ja, maar het baart. sentiment wordt ook minder. Er staat nu al in de krant dat mensen zeggen van, hou eens op met die rotrommel. En die stekkers over gemiddeld een stoep. En dat mag allemaal niet meer. Is dat terecht? Ik denk dat kan ook een beetje met. Ik rijd zelf met trouwens golven, elektrisch, hè, met dus dat is het vlagen. probleem niet. We hebben net ook een elektrische autootje voor het eerst gekocht. Ik mis gewoon visie bij uw regering. Ik wie de oude simmer wie ik op vakantie met de elektrische auto in Noorwegen. Daar staan bij elk parkeerplak van elke supermerk staan de laadpalen kleer. En er worden benzinepompen worden uitbrutsen. Want er rieden heel diep minder mensen met een benzineauto of een dieselauto. Die werden ik haast niet meer verkocht in Noorwegen. Oh ja, voor het eerst dit jaar werden meer elektrische auto's verkocht in Noorwegen dan benzineauto's.